zei net al, je krijgt een reep pure chocolade mee om met voldoende energie weer de weg op te gaan om ons systemen te verhandelen. Maar om nog meer energie mee te geven en diegene die dat heeft gewonnen, zal ik zo noemen, maar die had bijna op elke vraag had hij wel een goed tot redelijk goed antwoord. Dat is Danny, dus